Spreken dat reservekampioen in 23 bij de jongsten. Heren. Het is gefokt bij de Willy de Vries en in de loop ook nog de eigenaren. Er is een zoon van Nade 492, dan Reinder 452 en Odde 376. Nederland heeft is gaande. Beschikbaar bij Stoelrij Visser. Ja. Kampioen 495. Veertien jaar Nade 492. Werelds. En Simon 551. Komt die nog één keer? Kom 515.
hebben dus voor de wind. Zal ook zijn Burnens bewegen met hetzelfde gemak. Opwaarts met veel souplesse. Een achterbeen dat goed onder de massa wordt geplaatst. Die zelf maar beschikbaar bij de nieuwe heuvel Luteren. Tweevoudig kampioen Jeppe Wek 3-7. Kan goed schakelen, actief in het achterbeen. Welko veel inzet. Rastisch sterk gebouwd. Zijn eigenschappen die het de Vermens lieten zien. Een stap met veel ruimte en opwaarts voldoende kracht in de draf. Prima zwanger, correct, dakmatig met voldoende techniek, stap goed, hoog voldoende opwaarts, alle gangen gedragen en de kampioenskring Oude Hensten. Daar staan ze dan. De crème de la crème. Het beste van het beste. Dames en heren, ik doe altijd nog één keer een voorstelronde. Kan niet wachten om zich te laten zien. Namen 4, 9, 2. Dansen door de baan, nu al jonge 4, 9, 5.
Wat een vloed, wat een behang, wat een lossigheid. 10, 5, 0, 1. Mathies, 5, 0, 4. Laatste in deze rond Auwert 5-1-4. Op deze leeftijd kijken we naar een stukje duurzaamheid, we kijken naar een stukje exterieur en natuurlijk is de beweging heel erg van belang. De kampioenskeuring heeft opgeleverd dat als reservekampioen we een hengst maken die heel veel jeugd uitstraalt, die veel duurzaamheid uitstraalt en die correct stapt en correct draaft. Johannes 484! Maar nu, who's gonna be the champion? Ja, een kampioen die onderscheidde zich van de reservekampioen door zijn losgelatenheid. We willen de stap graag verbeteren in de fokkerij. Dit is een hengst die heel losgelaten stapt en draf nog even extra voor bent en extra tak laat zien. Kampioen oudere hengsten 2026 naar de Starts today, now 4-9-2. Bedankt aan jullie, dank aan Mathies. In april wordt ze de kampioen 14 jaar. Alles al gewonnen. Direct aan de startklokken. Heggen, 5, 2, 4. Te dansen. Dames en heren, wederom in het kampioenschap 2026. Jeppe 5, 3, 7. Tom laten ze knallen. Jeppe 5, 3, 7. Hans, 5, 4,
3. Daar is hij. Zoals zegt de jongen richting 5-4-5. Namens Luchter 5-4-6. Otto, 5-4. Mensen gaan we afscheid nemen van een aantal hengsten. Deze kampioenskeuring, jonge hengsten. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven. We gaan afscheid nemen van Henne 5-2-4. Dank u wel. Temperamentvol. Bloedmooi. Mooi. Wat een uitstraling. Maar toe gaat vallen voor Hilbrand 5-2-5. Jorke 5-3-2 gaat ook hier de baan verlaten. Ook voor Jinte, dames en heren, gaat het doek vallen wanneer afscheid met applaus van Jinte 5-3-3. Kampioen 2024. Kampioen 2025. Maar we hebben weer een ander jaar. We hebben nu 2026. Even vragen aan het publiek. Dat dit nou is toch, komt altijd in. Als u nou in de schoenen van de Zuki stond, zou die dan nog een ronde verder gaan? Wie vindt dat? Ja, kun je wel zeggen. Natuurlijk blijft hij binnen, Jeppe 5-3-7! Een hengst die een heel correct exterieur heeft, die zich heel goed heeft doorontwikkeld, die in zijn beweging misschien net even zijn meerdere moest kennen in de kampioen. Reservekampioen, jonge hengsten, hengstenkeuring 2026 is geworden Mans 5-4-3. De reservekampioen Mans 5-4-3. En nu, de kampioen. Ja, de kampioen. Een heel mooi debuut voor de jonge Ulko, die hier fantastisch draafde. En dat Pelle, die heel mooi doorontwikkeld is. Maar voor ons is de kampioen een hengst die in draf heel veel oprichting laat zien. Kampioen van de hengstenkeuring 2026, Jeppe 5-3-7. Kampioen Jeppe 5-3-7. Bedankt aan Pelle, bedankt aan Ulko. Hier staan de reservekampioen en de kampioen. Eigenaar Fokkers, kom erbij.
eigenlijk altijd een beetje appels en peren vergelijken als je de jongere en de oudere hengsten met elkaar moet vergelijken. Ook hier waren we unaniem. En ik begin met het bekendmaken van de reservekampioen. Een hengst die er nog nooit zo goed voor heeft gestaan als vandaag. Wie zou dat worden? De reservekampioen Nane 492! De reservekampioen Nane 492! And now, who's gonna be the champion 2026? Hij kwam, hij zag en hij won. Hij heeft het al 2 keer eerder gedaan en nu wordt voor de 3e keer kampioen van de hengstenkeuring Jeppe 537. De champion Jeppe 537. Bedankt aan Johannes 484. Bedankt aan Mans 543. We worden helemaal kampioen Jeppe 537. Van Alwin 469, maal 4448. Geboren in Alteveer met Willy Lopers, Willy Valmer, Lunteren, Nieuweheugel, Kom Erweg. Prachtig plaatje, mooi beeld met louter en alleen stralende gezichten, dames en heren. En daar die 2 toppers, Jeppe 537 en Nane 492. Wat is dit mooi, wat is dit mooi. En de reservekampioen nog 1 keer voor Nane. Whatever you want. Dit leuk? Dit hier. Leuk? Yay! Best wel, ja.